Hi, welkom bij weer een Spik Splinter, een nieuwe aflevering van Rosso's Running Channel. Vandaag zijn wij in het dorpje Witteveen. Dit ligt midden in Drenthe. Het is een aardig bosrijk gebied hier. Dus ja, ik ga hopen dat dit wat wordt. En dat wij hier een beetje gaan genieten van een mooie run. Ik zeg, ga maar mee naar de start. En we zullen zien hoe het eruit ziet. Tot zo! Into your eyes and see you fade away. No, we're not the same. It's like we're on two sides of the Milky Way. Somehow we got used to the problems. Maybe we got used to falling. I'm tired of feeling blue when I lose myself to love. True believer, and I wanna stay true.
my feelings. I'm tired of feeling blue when I lose myself to love. Yeah, I just wanna lose my breath. Yeah, I just wanna lose my breath. Yeah, I just wanna lose my breath. Yeah, I just wanna lose my breath.
Nou, volgens mij daar zit het hele dorpje Witteveen al. Want we komen nu in de bosrijke omgeving. En ja, dan gaan we maar eens even lekker een stukje door het bos wandelen. En ik denk dan dat we na een kilometertje of 8 wel weer terugkomen in het prachtige, pittoreske Witteveen. Ik zeg tot straks jongens, wij gaan weer lekker door. Yo!
Dit is toch één lange weg rechtdoor. Voor jullie even niet leuk. Maar dan kan ik jullie even vertellen wat jullie moeten doen. Komt u weer hoor. Kijk eens wat er achter dit boompje vandaan komt. Subscribe jongens. Oh, echt doen. Abonneren. Het is gratis. Kost je niks. Help mijn kanaal. Gaan jullie meer video's zien. Druk ook even op dit belletje. Ja, van het belletje laat je weten wanneer ik weer een nieuwe video uit heb gebracht. En hier komt er nog een like. Hoe meer mensen mijn video liken, hoe meer ik bovenaan de ranglijst op YouTube kom. En dat is natuurlijk altijd gewild. Nou, prachtig landschap hier jongens. Dit is heel leuk om te zien. Zet hem in 4K en jullie kunnen het tot op het zandkorreltje meemaken. Nou, wij gaan weer door met deze lange rechte weg in de hoop dat er ooit een einde aankomt. Maar dat zal wel niet. Anders was het ook geen rondje. Nou ja, rondje. Dit is niet echt een rondje. Dit wordt een 8 met een... Ik weet niet. Het ziet er niet uit. Kijk maar bovenin. Kijk maar bovenin het landkaartje. Het ziet er niet echt florissant uit. Maar dat geeft niet. 10 kilometer is 10 kilometer. Jongens, tot de volgende pitstop. Joho!
Nou, wat ze nou voor Jampie bedacht hebben. Ik ga hier dwars door het veld heen. Maar ja, volgens de Corsmeter klapt het wel. Oh, beetje over het zand, beetje over het gras. En ja, wat ik er ook nog niet bij heb verteld. Het is vandaag 28 graden. Jawie! Dat helpt er natuurlijk ook niet bij om aardig kapot te raken. Maar wij moeten toch die 10 kilometer kunnen doen. Hè? Als we maar een beetje door het bos heen gaan straks. Lekker wat schaduwtjes. Dan gaat Jampie dat wel redden. Nou jongens. Volgens mij ben ik zo weer uit het heideveld. En gaan wij het bos in. Ik noem dat afkoeling. Lekker man. Tot straks jongens. Ciao. Toch zonde dat ze hier ook weer al die boompjes kappen. Dat is toch niet leuk. Ziet er niet uit. En ik heb weer een mooi verhaaltje voor een goed excuus. Om eventjes de beentjes te laten rusten. Want jullie zien het denk ik ook aan de elevation meter. Maar wie had ooit gedacht dat er heuvels in Drenthe zijn? Nou, wel in dit bos. Ik blijf hopen dat we die 10k gaan redden. Maar moeten we op een gegeven moment wel even het bos weer uit. Sorry voor de zoninval. Ik zal hem even goed mikken. Kijk, weer van al die mooie boompjes. Nou, is toch nergens voor nodig jongens. De natuur regelt zichzelf toch. Dat hoeven wij niet te doen. Nou, even weer uitgeheigd. Ik zal nog even een half minuutje rustig aandoen.
En dan eens even kijken hoe ver ik weer kom in deze hitte. Ik zie, ja hoor, we zijn op de helft. Yay! Nou, tot straks. Tot de volgende pitstop. Joho! Nou, jammer genoeg. De 10 is het niet geworden, jongens. Ik ga kapot van dit hete weer. Ik krijg zuurbranders all over the place. Ik was ook niet van plan om te gaan rennen. En heb ook een halve liter melk gedronken. Ooit hoorde ik dat dat ook niet echt goed was. Dus dat zal ook wel meespelen. Maar al met al heb ik mijn rondje Witteveen gehad. Iets meer dan 5 kilometer, bijna 6 geloof ik. Ja, nee, 5,3 kilometer. Nou, ik vind hem hartstikke mooi. En wij zien elkaar bij de afsluiting. Tot zo!
Dat was hem dan. Niet de 10K van Witteveen, maar het is de 5K van Witteveen geworden. Ja, het was 28 graden. Ik zat vol in de zon op het land. Ik heb me even een halve litertje melk naar binnen gewerkt vanmorgen. In de wetenschap dat ik niet zou gaan rennen. Maar ja, ik wou toch graag even rennen. Nou ja, en hier krijg je het. Zuurbranders, zwezen. Ja, het was heel zwaar. Dus ik dacht bij de 5K, laten we maar stoppen. Iets verstandiger. En we kijken wel de volgende keer of we nog een beetje meer kunnen doen. Het is niet anders. Jongens, even, heel belangrijk, de huishoudelijke mededelingen. Het is gratis en het kost je niks. Abonneer even op het kanaal. Subscriben. Like even. En druk even op het belletje. Het helpt mij gigantisch. Hoef ik straks niet meer aan het werk, joh. Dat zou mooi zijn. Nou, dan gaan we eens even kijken wat mij mee is gebracht dit keer. En dit heet het Tessels Schuimkoppa. Nou, we zullen eens even kijken wat zij ervan zeggen. De schuimkoppen noemen de strandjutters op Texel de witte koppen op de golven van de Ruige Zee. Rond dit bijzondere eiland. De Tessels Schuimkoppen is een ambachtelijk gebrouwen donker tarwebiertje. Met een volle smaak. Een bier dat past bij ieder seizoen. Dus ook bij die 28 graden van vandaag. He? Nou, we gaan eens even kijken hoe hij bevalt. Want deze jongen heeft nadat al dat gezweet weer reuze dorst. Ik open hem. En we gaan het eens even proberen. Oh, lekker koud in ieder geval. Dat hebben we altijd goed voor elkaar. Hij wordt met een goed pak ijs meegenomen. En ja. Ja, dit is wel een lekker zoetig biertje is dit. Het is, jij smaakt hartstikke lekker. Dit is, jongens, dit is gewoon een aanrader. Ik zou zeggen, tot de volgende Russell's Running Channel. Ik hoop dat we dan wat fitter zijn. Maar ik hoop ook dat jullie genoten hebben van het dorpje Witteveen. En een klein stukje land en bos eromheen. Tot de volgende keer. Dan vraag ik me toch af of ze nog meer van die Tesselse biertjes hebben. Want hier kan Jampie ook wel een weekendje van rondkomen. Oh, lekker hoor. Heerlijk.